Een spannende dag joert voor zo'n 1000 doensters en doensteressen in de Lawaai in Drachten. Daar winnen de voorrondes van het NK Doensjen. Street dance, hip-hop, showdance, jazz, cheerdance, noem maar op. Dus het is gewoon heel veel categorieën. Dus dan heb je natuurlijk ook heel veel dansers. Voor de voorrondes doe ik een soort Frieske doensgroepen mee, onder oren de Wildcats uit Drachten. Het ging heel erg goed. Ik ga 1 oren maar die week ook goed, dus ik weet niet. Moeilijk in te schatten. Ja. Hoe is het in vergelijking met bij de training bij Gelieks? Nou, dat je nu in pakje staat en ook dat je make-up op hebt. En je haar helemaal goed in het model. En dan je te doen zie ik beter? Ja, want dan heb je meer zeg maar dat wedstrijdgevoel in je en dan gaat het gelijk ook beter. In totaal mag je 100 teams meedoen aan het NK. Dat is 1 oktober in Zwolle.